Eerste even waarom komen op de Aroene nacht. Net volle frost. Ja, opplakken min 6 een heel. Maar dan vriest het maar heel even. En dat kwam dan terug de opklarings. Want er weer bewolking. Wel, die bewolking weer de uur tot daar ik. En dit storingje, nou dat zet starig gewoon wel voort. Maar we hadden morgen daar nog wel even last van. Joen en vannacht zullen het opkleden. En dat betekent min 5, min 6 graden op de eiland, min 7 graden op het verste loon. En dat is nog wel matige frost. Dat zal net een hele joen en een hele nacht zijn wezen, maar toch. En misschien meneer Petit nog wel een graadje leger. En dan de wind, die is er haast net vannacht. Die komt wat meer uit noordoost en noord. Ja, en dat is toch wel net de goede richting. Morgen bewolking, zinnen en een temperatuur die nog wat hoger luidt als juist. Zo'n min 1 graad op het verste loon, plus 1 of plus 2 graden op de eiland. En net schrikken, dat komt alleen nog maar terug die noordelijke wind in het eerste pad van de dag. Later gaat de wind wat meer om naar het noordoosten en dan zullen we merken dat er een koudere lucht op de stad komt. Morgen, aan het begin van de juni, is het min 3 of min 4 graden. Maar in de nacht wordt het zo'n 8 of 9 graden onder nul. En dan vooruit zien naar een volle wintervreed. Maar temperatuur noemen bij de min 3 uur dag, min 10 in de nacht strengen voor frost, sneeuw. Een temperatuur uur dag, ik onder 0, min 2, min 3. In de nacht nog altijd een matige frost, min 7, min 8. Sneeuw een temperatuur om het vriespunt en in de nacht nog een paar graden frost. En dan komt de tijwaard dichterbij. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.